Cadzand heeft grootse plannen. Het is woensdag 14 april. Dit is Zeeland Nu. Beste badplaats is het doel. Theater sneuvelt door corona. En opslag radioactief afval raakt vol. Goedenavond. De beste badplaats van de hele Noordzeekust. Dat wil Cadzand worden. Een ambitieus doel dat over 4 jaar al bereikt moet zijn. Een aantal ondernemers in het dorp denkt dat het lukt als ze maar goed genoeg samenwerken. Aan ambitie is geen gebrek in Cadzand, want ze willen de beste badplaats van de Noordzeekust worden. Maar er moeten nog wel wat dingen veranderen. Het dorp heeft al 30 jaar stilgestaan en de afgelopen 5 jaar hebben we wel heel hard de inhaalslag gemaakt. Maar we zijn er nog niet, daar ben ik van overtuigd. Dus wij zijn nu bezig om met elkaar ideeën uit te wisselen, te vertellen waar we goed in zijn. Zodat we ook daadwerkelijk echt kunnen gaan samenwerken op de onderdelen waarvan we zeggen van joh, dat kunnen we beter een ander laten doen. En dit kan ik zelf perfect, dus dat ga ik zelf mezelf nog verder in verbeteren. En op die manier kunnen we de gast ook veel beter helpen en informeren over hoe die zijn vakantie gaat besteden. Cadzand wil vooral inzetten op well-being, een ruim begrip. Een voorbeeld is Mojo Beach, een strandpaviljoen dat mensen wat extra's aanbiedt door een samenwerking met Cadzand Sports. Het is eigenlijk gewoon een uitbreiding van ons assortiment. Kitesurfen hadden wij nog niet, gaven wij nog niet actief les in. Ik vind zelf met lokale ondernemers werken eigenlijk heel belangrijk. Dan hou je eigenlijk een beetje het Zeeuwse aspect. Of de Zeeuwse ondernemers, die hou je bij elkaar. Maak je gebruik van elkaars diensten. De toerist die komt hier om een leuke ervaring te krijgen. Of ze nou bij Dirk terechtkomen of bij mij bij Cadzand Sports. Uiteindelijk, de mensen willen met een leuke ervaring naar huis gaan. Dat ze verder vertellen hoe leuk Cadzand is, wat voor beleving je hier kan krijgen. Samenwerking en well-being zijn dingen waar ze in Cadzand op in gaan zetten. Zodat je bijvoorbeeld bij een strandpaviljoen kan blowkarten zoals dit of kitesurfen. Maar er zijn ook wat rustigere voorbeelden denkbaar van samenwerkingen. Een goed voorbeeld is hier Hotel de Blanke Top in Cadzand. Zij hebben de afgelopen jaren flink uitgebreid en het hele hotel een makeover gegeven. Sindsdien is samenwerken, zoals hier in de wellness, een belangrijk onderdeel. We stellen onze wellness ook open voor gasten van buitenaf. Dus je hoeft niet per se in het hotel te slapen om toch gebruik te kunnen maken van de wellness. Je kan gewoon een dagpas kopen. Volgens de lokale ondernemers werpen de samenwerkingen al hun vruchten af. Wat ik van veel mensen al hoor, vroeger was Knokke de place to be. Dat is nog steeds een heel tof dorp natuurlijk. Maar ik denk dat Cadzand aardig aan het meedoen is. Maar dat wij meer ons focussen op de rust en de natuur. Dat vinden wij in Cadzand wel heel erg belangrijk. Het doel van beste kustbadplaats van Nederland hoopt Cadzand in 2025 bereikt te hebben. Scenario zwart komt dichterbij. Daarvoor waarschuwt de GGD Zeeland. Scenario zwart is het scenario waarbij patiënten in ziekenhuizen geselecteerd moeten worden omdat er te veel zijn. Als ook volgende week het aantal coronabesmettingen blijft stijgen, dan is er een groot probleem, zegt de Gezondheidsdienst. De ziekenhuisopnames stijgen ook mee en de Zeeuwse ziekenhuizen zitten zo goed als vol en hebben het heel zwaar. Het zal erom spannen, aldus de GGD. 5 jaar hard werken en de mensen en onszelf vooral een heel groot plezier gedaan met het theater. Ja, en dat is nu voorbij. Dat doet zeer. Het doek is gevallen voor theater De Verwachting in Rittem. Na ruim een jaar geen inkomsten door corona kunnen ze het financieel niet meer aan. Peter en Esther de Neef verbouwden ruim 5 jaar geleden het dorpshuis tot een huiskamertheater. Letterlijk, want deze foyer is hun huiskamer. Maakt het ook zo bijzonder voor mensen dat ze in je huis binnenkomen, dat ze op jouw bank zitten en na de voorstelling een bitterballetje en een drankje en altijd een gezellig nazit. Ja, we hebben zulke leuke momenten en leuke avonden beleefd. Ja, zo onvergetelijk. Dat zullen we nooit vergeten. De Verwachting was onderdeel van theaterorganisatie Theater aan Zee, dat voorstellingen door heel Zeeland verzorgt. Die organisatie blijft wel bestaan en komt binnenkort met het programma voor het najaar. Verbeeld je hoe de componist Hendel een koning in zijn muziek binnen laat komen. Na ruim een jaar heeft het Zeeuws Orkest weer een concert gegeven. Helaas niet in de eigen concertzaal, maar in het kader van de Kindermuziekweek in de aula van scholengemeenschap Nehalenia in Middelburg. Dat beviel heel erg goed.
heerlijk. Echt fantastisch. Maar we vonden al tijdens de repetitie, hadden we al het idee, yes, dit is prima, we moeten weer. Het stuk dat de muzikanten speelden, De Koning, de Vluchteling en de Viool, is gelijk ook de titel van de allereerste podcastserie van het orkest. Op die manier hoopt het Zeeuws Orkest meer jongeren en mensen die nooit naar een concert komen te bereiken. Ja, zo zou het nu moeten zijn. Winterjas uit, omdat het aan een tafeltje in de zon in een strandtent goed toeven is. Maar helaas moet hier het woordje archiefbeeld bij. De strandtenten zijn gedwongen dicht door de coronacrisis. Schouwen-Duiveland komt de paviljoenhouders in haar gemeente tegemoet door de helft minder huur te vragen over 2020. Toen zijn ze inderdaad bijna de helft van het jaar gesloten geweest. En strandpaviljoenhouders konden geen subsidieregeling van het Rijk aanvragen. De autistische kunstenaar Karhang Mui uit Heinkensand komt in aanmerking voor de internationale Award-prijs. De belangrijkste prijs voor kunstenaars met een beperking. Uit honderden inzendingen is zijn werk in de top 3 beland. Zijn kleurgebruik is echt fantastisch en het is heel erg gedetailleerd. Het bijzondere is dat hij als kunstenaar gewoon gewaardeerd wordt om dat wat hij maakt. En dat hij niet naar hem wordt gekeken als een autistische kunstenaar, maar gewoon als kunstenaar, punt. Over 2 weken hoort Karhang of hij de eerste, tweede of derde prijs heeft gewonnen. En in de tussentijd gaat hij gewoon verder met tekenen. Zijn nieuwste werk is bijna af. Het is zo klaar. Waar ga je hem ophangen? Gewoon terug in mijn eigen la. Jan Lonink gaat met pensioen na 18 jaar burgemeester te zijn geweest van Terneuzen. Het zal even wennen zijn aan een nieuwe burgemeester voor veel inwoners. Loninks opvolger, Erik van Merrienboer, staat in ieder geval al te popelen om zijn nieuwe gemeente te leren kennen. Voor mij de derde keer dat ik hier nu in korte tijd kom. En elke keer als ik er naartoe rijd, krijg ik goede zin. Erik van Merrienboer kijkt er naar uit om de nieuwe burgemeester van Terneuzen te worden. Hiervoor was hij onder meer wethouder in Eindhoven en gedeputeerde voor de provincie Noord-Brabant. De politieke wegen kent hij vooralsnog beter dan de wegen in Terneuzen. Dan ben ik wel benieuwd wie er hier staat. Gelijk even kennis maken met icoon Frank Koulen, de man die ooit de jazz naar deze stad bracht. Leuk. En laten we dan ook maar gelijk even kennis maken met een paar inwoners van de gemeente. Hoi, ik ben Carlo Riddering, de doorsnee inwoner van Sarswagent. Van harte gefeliciteerd met uw voordracht als de nieuwe burgemeester van de gemeente Terneuzen. En hopen dat we goed kunnen samenwerken en dat we erop vooruit gaan. Luister alstublieft naar onze inwoners en geef ons niet het gevoel dat we in de steek worden gelaten. Dit is een signaal wat ik eigenlijk uit alle kernen krijg. Van kom snel kijken, kom naar ons luisteren. Ik spreek de wens uit dat u de problematiek rond de luchtkwaliteit aanpakt en zo effectief bijdraagt aan schone lucht. Ik kom uit Brabant, daar is de luchtkwaliteit denk ik nog een stukje slechter. Dus het is hartstikke de moeite waard om je daar met elkaar voor in te spannen. Dus die neem ik zonder meer mee. Waar wij nog wel eens heel graag over van gedachten zouden willen wisselen is het slopen van woningen. Onder andere in Sarswagent. Bij de vorige serie zijn er ongeveer 100 woningen gesloopt en er zijn er een 30 teruggekomen. Daar zijn wij niet echt blij mee in Sarswagent. En de voorzieningen gaan er dus ook niet op vooruit. Wonen. Ik ken de opgave. Het is ook wel mooi in mijn eerste gesprekken met raad en college. Die woonagenda is heel belangrijk. Nou ja, ze vinden misschien dat de provincie daar in de afgelopen jaren misschien wat te terughoudend is geweest. Of ook wat verrast is geweest door het feit dat de woningbouwbehoefte toch zo toeneemt. Ja, laten we het vooral als een kans zien. Hè? En waar in de gemeente de aankomend burgemeester zelf wil gaan wonen, dat weet hij nog niet. Hij laat zich de komende maanden inspireren door de omgeving. Kijk, dit is al verkocht. Er moeten nog wel wat handtekeningen gezet worden, maar als dat gebeurd is, zal de nieuwe burgemeester hier in mei gaan starten. De opslagruimtes bij de Covra in Vlissingen-Oost, de centrale organisatie voor radioactief afval, beginnen vol te raken. Dus zijn er plannen in de maak voor een nieuwe opslag. Dat moet tot 2050 weer voldoende ruimte geven. En er wordt bij die plannen ook alvast rekening gehouden met de ontmanteling van de kerncentrale. Op een paar kilometer afstand van kerncentrale Borselen ligt het terrein van Covra.
Al bijna 40 jaar is dit de plek waar al het nucleair afval uit Nederland terechtkomt. Bij nucleair afval denken we vaak aan kernafval afkomstig van de kerncentrale in Borselen. Maar er zijn in Nederland 1300 bedrijven die met radioactieve stoffen werken. En het radioactieve afval dat moet verplicht worden aangeboden aan dit bedrijf hier, Covra. En dat wordt opgeslagen op dit terrein, maar die opslag raakt langzaamaan vol. En dus wordt het tijd voor een nieuw gebouw. Ewout, hier moet dat nieuwe gebouw komen. Ja, inderdaad. Dat gebouw komt eigenlijk naast het oranje gebouw voor hoog radioactief afval komt het nieuwe opslaggebouw. Ja, daarin slaan we laag en middel radioactief afval op. Daar hebben we nu een gebouw voor. Dat staat daar. Maar dat raakt langzaam vol. Dus voor ons is het nu tijd om te werken aan een nieuw opslaggebouw. Zo verwacht men de komende jaren veel nucleair afval van dit bedrijf, NRG in Petten. NRG is de grootste isotopenfabrikant van Europa. Medische isotopen zijn radioactieve stoffen die gebruikt worden voor de diagnose en behandeling van bijvoorbeeld kanker. Het radioactieve afval wordt door Covra opgehaald en bewerkt, bijvoorbeeld door het te persen. Vervolgens wordt het tientallen jaren opgeslagen in verschillende gebouwen. Hier staat het laag en middel radioactief afval en dat slaan we op in deze betonnen vaten. En we gebruiken dat beton om de straling tegen te houden en om te zorgen dat die radioactieve stoffen er dus niet meer uit kunnen. Er is best wel wat kritiek natuurlijk op kernafval. Dat zouden we zonder kunnen. Nou, het is zo'n integraal onderdeel geworden van ons dagelijks leven. Je merkt het vaak niet eens meer. Nou, als je over de weg rijdt, dan denk je vaak niet, die is gemaakt met behulp van een radioactief bronnetje. Dus het is zo verweven met ons leven. En ja, daarom is het van belang dat we een goede oplossing hebben voor het radioactief afval. Met het nieuwe gebouw houdt men daarom rekening met het afval dat de komende 30 jaar nog gaat komen. Zo wordt er al met een schuin oog gekeken naar het afbreken van de kerncentrale. Nou, als je zo'n kerncentrale uit elkaar gaat halen, gaat ontmantelen, dan ontstaan er grotere stukken radioactief afval bij, vaak stukken beton. En daarmee moet je rekening houden. Dus dit gebouw heeft de ruimte voor die grotere stukken en maken we ook gebruik van een grotere container dan dat we tot nu toe doen. Als alle vergunningen rondkomen, moet er eind 2024 een nieuw gebouw staan op dit terrein. Het was opnieuw vrij zonnig, ook wel wat stapelwolken en heel lokaal kon daar een buitje uitvallen. Er stond best wat wind en daardoor voelt het nog wat frisser aan dan de 8 à 9 graden die het was. Vannacht is er kans op regen en sneeuw. Morgen in de ochtend nog kans op een bui en verder is het precies zoals vandaag. Zonnig, stapelwolken en 9 graden. En de dagen daarna gaat de temperatuur langzaamaan omhoog. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Morgen weer een nieuwe. Graag tot dan en een fijne avond.